vasthouden. Zoals ik zei, Oranje Gang, je weet het. Die vlog, petje af en zo. Ja, moet, Oranje Gang. Je weet hoe we het doen. Zorg dat je een mooie kopie hebt. Ja, we zijn er, live. Kijk hier waar ik sta, kijk hier. Dan weet je wat ik doe, mijn beste kibbeling. Mijn beste, kijk die nou. Ja, hier tegenover Appeltijn, Tilburg. De grootste Appeltijn natuurlijk. En de beste kibbeling van Brabant. Als je mij vraagt, Nederland. Ja. Zo is dat, broers. Laat ze weten, jongen. Laat ze weten, broer. Lekkerste kibbeling van Tilburg. Oranje Gang. Biesman, Oranje Gang. Je weet wat ik bedoel. Oranje Gang. We zijn overal, jongen. Zeg maar die kibbeling. Zijn we de beste. Je wint niet meer, jongen. Ja. Kijk hier, ik zeg nog een keer die naam dat je weet hoe het zit. Juist. We kunnen het zelf wel stellen, online alles. Is de beste, geloof me, hij komt langs. Vooral voor die lekkere vrouw. Je weet, broers. Laat ze weten, joh. Oranje Gang. Dat was die vlog dan. Vlog nummer 1. Dames en heren, Oranje Gang. Lions.